Goedemorgen geliefde broeders en zusters. De dagtekst van vandaag is gehaald uit Zacharia 9 vers 10. Zijn heerschappij zal zich uitstrekken van zee tot zee en van de rivier tot de einden der aarde. En het leerwoord komt uit Mattheüs 4 vers 8 tot 10. Wederom nam de duivel hem mede naar een zeer hoge berg en hij toonde hem al de koninkrijken der wereld en hun heerlijkheid en zeide tot hem: dit alles zal ik u geven, indien gij u nederwerpt en mij aanbidt. Toen zeide Jezus tot hem: ga weg, Satan. Een gezegende dag toegewenst.